Hallo Ruud en Twan. Ja, je bent naar buiten gegaan, hè? Jullie mij ook? Ja. Wat dichter erbij doen. Hallo. Ja, hallo, een beetje hallo, erbij. hallo. Ja. Daar ben ik dan. Ja, ik ben inderdaad naar buiten gegaan, want dat was volgens mij iets beter. Want binnen in de keuken was het bereik niet heel erg goed. Dus we zijn even naar buiten gegaan. Maar we hebben dat schattige snoephuisje ook gewoon wel meegenomen. Zoals je straks ook al kon zien. Die heb jij gemaakt natuurlijk, want we zitten hier natuurlijk bij Aafke, die we kunnen kennen van Heel Bezel Bakt. En daar heb jij geen wafels gemaakt, toch? Nee, daar heb ik ontbijtkoek gemaakt. Alleen dan op een bezelse manier. Daar had ik een kruidje in gedaan. En ik had er ook nog appel en rozijn aan toegevoegd voor iets meer bezels te maken. Ja, want het was wel belangrijk dat het echt een bezels product zou worden. Ja, het moest echt een bezelse lekkernij worden. Ja, en dat was niet met wafels, hè, waarmee je dat programma hebt gewonnen. Nee, dat was mijn peperkoek. Met peperkoek, ja. En dat was op een speciale bezelse manier, zei je al. Maar nu zitten we hier met allerlei wafels. Is dat ook een specialiteit? Ja, dat is van een recept van mijn oma. Oma Zwamen, Noir. Daar heb ik het recept van. Oké. Ja. Ja, en hoeveel wafels heb je? Want we stonden net in de keuken. Liggen er ook gewoon alweer een heleboel op een rooster? Kun je ook niet bakken, zeg maar? Of, Ja, ik heb het wel die even wat minder, omdat ik gewoon in mijn NC-week zat. Oh, ja, maar ook belangrijk. nu heb ik wel wat tijd om te bakken. Ja, nou dat is mooi. We gaan nog een aantal dingen komen ook, neem ik aan. Wat heb je trouwens gewonnen met die bakwedstrijd? Want... Nou, toen mocht ik mijn lekkernij mocht dan verkocht worden bij de bakkerij Betterij. Oké. En dan mocht ik zelf dan ook een goede doel kiezen waar dan de winst naartoe ging. En ik had gekozen voor Stichting Het Anker. Ah, oké. En wat doet die stichting? Nou, dat is zeg maar een oud gebouw en dat moet gerenoveerd worden. En daar zijn ze geld voor aan het ophalen. En ik ben ook zelf lid van de vereniging die in het gebouw zit, Jong Nederland. En ja, ik wou graag daarbij helpen. Dus toen heb ik het geld daarin gegeven. Nou, tof. Goed. Hartstikke leuk. Goed ook dat je met zo'n doel bezig bent. Want dat doen wij hier bij Maak het Woord natuurlijk ook. Wij zamelen ook geld in voor de voedselbank komende week. Hoe zou je dat nou vinden als jouw wafels straks daar terug te vinden zijn? Ja, dat zou wel leuk zijn hoor. Tof, hè? Ja. Ik weet niet of dat mag eigenlijk, omdat het zelfgemaakt eten is natuurlijk. Maar het zou inderdaad wel tof zijn, want die wafels hier, we gaan zo meteen nog eventjes terug naar binnen. Want we zijn nog lang niet klaar met bakken, voordat deze wafels weer zijn afgekoeld. Maar het was dus een speciaal recept van je oma, toch? Ja, dat is een speciaal recept van mijn oma die ze altijd zelf maakte. Ja. Nou, als je oma nu zit te kijken, zal ze trots zijn, denk ik. Ja, denk wel, ja. Oké, dankjewel. Wij gaan weer eventjes naar binnen toe, want we moeten gewoon weer flink door gaan bakken. Dus ja, heren in de studio, wie weet neem ik straks nog wel een pakje lekkere wafels voor jullie mee.